Kijk je over. Kijk je over. Juist. Niet naar achteren lopen. Je loopt naar achteren. Wat gebeurt er als je naar achteren loopt? Kom met een stop. Als ik naar achteren loop, geef ik hem alle ruimte om weer te trappen. Hè? Maar als hij komt met een stoot, en ik stap niet naar achter, maar ik stap naar voren, heeft hij geen ruimte meer om te trappen. Hè? Maar als ik het andersom doe, doe dit. Ja, dan komt hij weer met die lange benen. Maar als hij komt, en ik ga naar voren, heeft hij geen strijd om die lange benen te krijgen. Ja?